Dan gaan we ook nog even naar de sport. Want de winterspelen zijn nog steeds in volle gang. En Diederik, ja, nu je hier toch zit, hoe doen we het eigenlijk? Ja, eigenlijk wel goed. Ja. Heb je nou een nieuwe bril, trouwens? Nee? Oké, wat leuk. Nou, maar we doen het dus goed. Ja, we doen het heel goed. Vandaag ook weer goud bij het shorttrack. Xandra Velzenboer op de 1000 meter. Dat was haar tweede gouden medaille. Ja. Dus... En heel Nederland werd echt gek. Ik heb mensen ook nog nooit zo enthousiast gehoord op een maandagmiddag. Dat was heel bijzonder. En ook bij Eurosport. En schrik niet, want het commentaar is van 2 mensen. Kom op, Velzenboer. Pak hem terug. En dat doet ze. Ze houdt hem ook. Zeer belangrijk. Soro in tweede positie. Nou, nog 1 ronde. Gaat ze voor de dubbel. Kom op. Xandra Velzenboer op jacht naar goud. Nummer 2. En daar is hij. Niet te geloven. Was zij wel commentator of was ze gewoon een boze buurvrouw die er toevallig doorheen schreeuwde? Ja, ik denk het laatste, ja. Hierna riep ze ook van, niet te geloven! Jeremy, eten! Hier komen, helemaal gek geworden. Dus ja, ik denk het laatste. Ja. Ik zag wel dat Nederland na deze gouden medaille ineens derde stond in de medaillespiegel. Ja, we zijn gewoon een winterwonderland. Dat is toch mooi. En vooral ook vanwege het shorttrack. Jens van 't Woud heeft ook al 2 gouden medailles. Zaterdag haalde hij goud op de 1000 meter. En dat had vooral hiermee te maken. Wat een race is dit! Alles gebeurt, maar alles gebeurt achter Jens van 't Woud. En als alles achter je gebeurt, dan rij je voorop. Dat is toch mooi? Dit is... Ja. Dit is te zwaar. Hè? Ja. Als alles achter je gebeurt, dan rij je voorop. En als je voorop blijft rijden, dan ga je als eerste over de finish. En als je gefinished bent, dan kunnen de anderen je niet meer inhalen voor de finish. Want daar ben jij dan al geweest. Nou ja, dat is dus een beetje het tactische spel. Ja. Oké. Maar hij heeft dus wel echt veel talent. Nee, hij heeft eigenlijk maar 1 talent. Want ik las dit. Jens kan eigenlijk niks, alleen schaatsen. Nou, ja, zeg. Wie zei dit? Zijn vader. Oké. Wel een betrouwbare bron dus. Ja, die zal het wel weten. Ja. Maar goed, donderdag won hij dus ook al goud. Het brons ging toen naar de Koreaan Rim Jong-un. Ja. Rim Jong-un? Ja. Dat klinkt als een hele riskante tip voor Koreanen. Ja, ik zou het niet doen inderdaad. Maar hoe dan ook, Van 't Woud die werd eerste. En voor hem klonk dus het Wilhelmus. En dus niet voor Rim Jong-un rechts in beeld, want dat is een Koreaan. Je ziet hem ook kijken van, oh niks, zo zat gewoon een pluisje op mijn hart. Ja. Maar dit is ook een mooie van shorttrack, hè? Het gaat zo snel, je moet gewoon in een split second beslissen van uit welk land kom ik eigenlijk. Ja, ik wilde daar nog iets over vragen, dat short track. Want ik zag vanochtend iets verwarrends bij het journaal. Misschien kan jij dit uitleggen. Hier, dit, hier. En vandaag een dagje geen schaatsen, maar wel veel shorttrack. Ja. Geen schaatsen, maar wel short track. Maar short track is toch schaatsen? Jawel, maar het schaatsen, daarmee bedoelen we over het algemeen het lange baan schaatsen. En short track, dat is op een kortere baan. Ja, maar het is schaatsen. Als iets korter is, krijgt het toch niet ineens een andere naam? En jij bent toch ook gewoon een mens? Ja. Nou ja, dat weet ik allemaal niet. Ik heb dat nooit laten testen, maar... Ik snap wat je bedoelt. Het is allebei schaatsen, maar shorttrack is wel echt een heel andere sport. Het is een kortere baan en er gebeuren ook echt gekkere dingen. Hier, dit was vandaag bij de 500 meter. En dan nog een keer, durft hij het? Zo, wat is dit gewaagd. En dan neemt Berzin ze mee, Arskaljev. Ja, ik snap nu wel dat ze het geen schaatsen durven noemen. Nee. Wie kwam er nou als eerste over de lijn? Nou, ja, dan moeten we dus even kijken naar de finishfoto. En dat is in dit geval ook wel een mooie. Want die ziet er zo uit. Wauw. Kijk, dit lijkt nou op spookrijden. Ja. Ja, het lijkt een beetje alsof hij bij de start iets heeft laten liggen... en nu als een gek terug moet. Ja. Het hoofd heeft ook iets weg van te land, ter zee en in de lucht. Ja. Met je reet over de meet. Ja. Ja, Pietro Sigel, groot kampioen. Nee. Wacht even. Ik hoorde net al Rim Jong-un en dit is Pietro Sigel. Ja. Die heeft dus een nazi-leus als achternaam? Pietro Sigel, ja, tja, inderdaad. Ja. Maar is dat eigenlijk lastiger schaatsen als je de hele tijd wordt aangemoedigd met Sigel, Sigel? Ja, is het lastiger schaatsen met een nazi-leus als achternaam? Ik weet het niet. Ik heb het er wel eens over gehad met Jennifer Arbeid Macht Vrij, 1500 meter specialist, brons in Lillehammer. En zij heeft wel eens gezegd dat ze het lastig vond. Maar ja, Pietro Sigel, tja, het is ook... Bij de analyse hadden ze het over hem. En ik kreeg het idee dat hij er niet alles aan doet om de associatie met die periode te vermijden. Dat Sigel aangaf van dit is ons land,
ons ijsstadion, ons ijs en wij moeten dit beschermen. Dus ik maak me wel een beetje zorgen. Ja, ik maak me nu ook een beetje zorgen. Ja, we moeten dit heel goed in de gaten gaan houden, denk ik. Ja. Maar ja, Nederland doet het dus geweldig. Bij het langebaanschaatsen hadden we er gisteren ook natuurlijk Femke Kok... Hè, met goud op de 500 meter als eerste Nederlandse vrouw ooit. Historisch. En het grappige is, daar in Milaan, daar is iedereen... het publiek is natuurlijk helemaal hysterisch daar. Maar zij zelf komt uit Friesland. Dus als je dan... Ja, je hebt mensen die komen uit Friesland. Ja. En als je dan gaat kijken in haar geboortedorp, Nijbeets... ja, dan zitten daar vooral nuchtere Friezen natuurlijk... die gewoon denken van, nou, oké, prima, goed gedaan... maar verder ook niet overdreven uit... Dit is toch geweldig? Ja, echt grandioos gewoon. Ja, echt top. Ja, zeg het maar, dit was natuurlijk fantastisch. Jongens. Ik denk soms wel, het is ook maar schaatsen, toch? Jawel, maar dit is toch ook gewoon mooi? Ik bedoel, het hele dorp bleef mee en de vreugde bij die mensen... dat is gewoon, nou ja, je ziet het. Ja, deze mooi? foto toont echt precies wel het gevoel ook dat ik heb. Die blijdschap, die saamhorigheid. Nee, ik bedoel dat jongetje rechtsonder eigenlijk. Oh ja. Ja. Ja, volgens mij ben jij dit ook gewoon. Ja. Maar goed, het was een prachtig weekend voor Nederland. Vrijdag vond ik ook zo mooi het brons van Jorrit Bergsma op de 10 kilometer. Heel bijzonder en heel knap. Hè? 12 jaar geleden werd hij Olympisch kampioen. 12 jaar geleden? Hoe oud is hij dan? Nou, dat is een goede vraag. Hoe oud is Jorrit Bergsma? We kunnen al even kijken naar beelden van zijn race. Want daar kun je uit opmaken wat zijn leeftijd is. Er zit namelijk voor de oplettende kijker een hint in verstopt. Dus kijk goed of je kunt ontdekken hoe oud Jorrit Bergsma is. Bergsma, 40 jaar inmiddels. Bergsma, 40 jaar. Jorrit Bergsma, 40 jaar oud. Wat knap van Jorrit Bergsma, 40 jaar oud. Hij is 40, deze man. Bergsma, dat je dit op je 40ste kunt. Onwaarschijnlijk van deze man, 40 jaar oud. Wat een 40-jarige nog kan. De 40-jarige Jorrit Bergsma. 40 jaar is hij. De 40-jarige Jorrit Bergsma, die haalt brons. Als je dat op je 40ste kunt, Martin, als je op je 40ste het podium nog haalt. Dat dit mogelijk is op je 40ste. Als je op je 40ste brons kan winnen. Bergsma is oorcategorie, maar wel 40 jaar oud. Wauw. Hoe lang hebben ze over zijn leeftijd gepraat? Ja, bijna 40 jaar, denk ik. Ja. Het ging trouwens, het goud ging naar Metodec Jilek uit Tsjechië. En die was ook... Is die ook 40? Wat zeg je? Is die ook 40? Nee, die is niet 40. Nee, die is 19, geloof ik. 19? Ja. Ja, die is 19. Hij is nog maar 19. Jilek, pas 19. De 19-jarige. Hij is pas 19. Op zijn 19e jaar. Deze 19-jarige van 19 jaar oud. Deze 19-jarige. Tot 19-jarige leeftijd. Voor een 19-jarige Fenomenale rit van deze 19-jarige Tsjech. van 19. Een jongen van 19 jaar uit Praag. Olympisch kampioen op zijn 19e. Jilek, 19 jaar. En deze 19-jarige, dit fenomeen. Een tiener. 19 is hij. 19 jaar en 40 jaar samen op het podium. Is Bergsma 40, joh? Ja, ik hoor het nu ook voor het eerst. Nou, dat moeten we dan toch eens gaan uitzoeken. Dankjewel, Diederik! En dit was de show. Dit was Lubach, dit was Arjen, dit was Diederik. Veel plezier met je avond. We zien elkaar morgen!